Hoi, welkom of welkom terug op mijn kanaal. Vandaag heb ik voor jullie een video waarin ik ga trainen met blessure. Want guys, ik heb dus mijn meniscus gescheurd. Ja, en dit is letterlijk de eerste keer trainen na 2 weken niks doen. En met de knie die half werkt. Dus het is chaotisch. Maar in deze video laat ik eigenlijk gewoon de oefeningen zien die ik van fysio heb gekregen. En dit is ook de eerste keer dat ik ze uitvoer. Dus ze zijn niet echt per se perfect. Maar we zijn een paar weken verder en ze helpen wel. Dus, ik ben geen fysiotherapeut. Dit is geen medisch advies. Helemaal niet. Maar dit is gewoon wat ik moet doen. En ja, ik zie wel vooruitgang. Anyways, ik praat te veel. De gym is heel erg mooi. Maar dat ga je straks allemaal zien. Dus blijf vooral verder kijken. Oké, mijn eerste oefeningen zijn elevated squats. Ik doe het nu zeg maar op schoenen. Maar meestal doe je het zeg maar onder schijven, onder je hielen. En dit is echt meer voor mobiliteit. Om te kijken, ja, gewoon weer die diepte als het ware terug te krijgen. Zoiets. Dus dit doe ik 20 keer. Oké, deze oefening ziet er heel erg gek uit zonder context. But let me explain. Een gezond been, als je die hyperextend en je zit op de vloer, dan zou je enkel een stuk van de grond af moeten komen. Nou, eigenlijk zie je bij mij, bij mijn linkerbeen waar ik mijn meniscus heb gescheurd, dat het nauwelijks tot niet het geval is. Dus dat probeer ik eigenlijk te trainen door heel erg mijn been te strekken, omhoog te brengen en dat vast te houden totdat ik hem weer omlaag breng. Oké, als ik heel eerlijk ben, weet ik dus niet meer waarom ik deze oefening moest doen. Het is gewoon pas goed voor je. Dit is dus een glute bridge zonder gewicht en dan vasthouden. 3 seconden ongeveer boven en goed je billen aanspannen. Maar waarom ik dit moest doen, geen idee. Oké, nu is het tijd voor de eerste oefening met daadwerkelijk gewichten. En ik ga dus Romanian deadlifts doen met dumbbells. En mensen, dit is zo bizar. Dit is de enige oefening waar ik gewoon 0% pijn ervaarde bij mijn linkerknie. Dus ik was ook heel erg blij dat ik deze oefening gewoon goed kon doen. Ik ga ook best wel zwaar. Maar mijn vuistregel met alles wat ik doe is, als het gevoelig is, als het meer dan een 3 is qua pijn, dan doe ik het gewoon niet en dan stop ik. Maar dit ging best wel goed. Dit is mijn laatste rep, dus ik was een beetje over it. Maar RDL's, love them. Kijk dit. I'm back. Ik heb het heel lang niet gehad, omdat ik stopte met trainen. Door een blessure. Maar nu komt ze weer terug. Gaat ze eerst, maar nu ben ik erg blij. Nu ga ik op de leg extension machine en om eerlijk te zijn had ik deze machine nog nooit gebruikt totdat ik mijn blessure had. Terwijl dit zo'n goede oefening is voor je bovenbeenspieren die ik dus moet trainen zodat die de klappen opvangen die mijn knie eigenlijk zou doen. En probeer het een keer met 1 been. Als je het met 1 been probeert, wow, het was zo intens. Het deed echt gewoon, ja, het was heel erg zwaar. 2 benen is ook echt een goede oefening nog steeds, maar met 1 been is het gewoon heel anders. Daarnaast heb ik ook mijn bovenlichaam getraind, buikspieren gedaan, maar dat is voor een andere video. Ik wil even een moment voor waardering voor deze gym. Kijk even hoe mooi het is, alles is roze en het is echt precies wat ik nodig had om weer te beginnen met fitness. Dit zijn dus een aantal oefeningen die ik deed om mijn blessure te verhelpen. Om eerlijk te zijn, dit was echt het begin. Er kwamen nog geen gehad 10 oefeningen bij. En ik heb ze allemaal gedaan. En uiteindelijk heb ik ook te horen gekregen dat ik ben uitbehandeld. Dus dat is heel erg fijn. Ik blijf de oefeningen nog steeds wel doen. Maar guys, nu ik deze video terugkijk, ik train zo anders. Ik train nu eigenlijk gewoon hoe ik normaal deed. En ik ga gewoon echt zwaar en ik doe ook nog bovenlichaam natuurlijk en buikspieren. En om eerlijk te zijn wil ik gewoon een andere video maken dat ik dat laat zien. Want ik ben echt progressie aan het maken, maar ja, misschien ga ik dat gewoon doen. Maar dat is voor een andere keer. Nou, in ieder geval, als je een blessure hebt, heel veel geluk. Het kan helen, het gaat waarschijnlijk ook gewoon helen, het komt goed. Als je gewoon keek voor de gezelligheid, ook super leuk. Dankjewel. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken en de tijd nemen om dit te zien. En ik hoop tot volgende week. Sowieso tot volgende week. Daar hou ik je aan. Bye.